ZVL. Omroep ZVL. We organiseren vandaag hier een wandel- en fietstocht waarbij de gehele opbrengst gaat naar klimmen tegen MS. Deelnemers konden verschillende afstanden afleggen om zo telkens terug te keren op het beginpunt, waar ze kunnen beslissen om door te lopen, te pauzeren of te stoppen. Uiteraard wel in de hoop dat er nog een consumptie genomen werd, waarvan ook alle opbrengsten naar het goede doel gaan. En de tocht is een succes, want Er zijn inmiddels 100 mensen aan het wandelen en ik denk zo'n 30 fietsers zijn er vertrokken, maar er komen steeds weer nieuwe mensen aan, dus het loopt echt goed. Ja, hadden jullie ook een bepaald doel vooraf van deelnemers? Ja, toch wel een 150 wandelaars en een 50 tot 75 fietsers of zo. het geld gaat dus naar Klimmen tegen MS, de actie waar de dames in juni aan deelnemen. Het doel is om de Mont Ventoux in Frankrijk wandelend te beklimmen. En dat vergt de nodige training. De voorbereiding gaat goed, we wandelen regelmatig en dan zo trainen we, dus ja, gaat heel goed. Ja, het is niet de eerste keer dat jullie de berg op gaan, hè? Nee, klopt. Voor de derde keer gaan we. En dat is voor Anja extra bijzonder, want zij heeft zelf MS. De aandoening van het zenuwstelsel zorgt ervoor dat het een grotere uitdaging is voor haar om de berg op te gaan. Ja, het kost me wel iets meer moeite dan deze twee dames. Ja. Dat is mijn vergelijkingsmateriaal. We passen het tempo aan. We zorgen dat er voldoende rust genomen wordt, dat er stoeltjes daar even kunnen zitten. Dat ze voldoende drinkt, dat ze voldoende eet. Dus op alle manieren proberen we haar te ondersteunen. Het doel van Anja, Willy en Michelle is dan ook duidelijk. Vorig jaar op deze dag hadden we €5.000. Dus dat evenaren of liever nog iets erboven zou wel mooi zijn. En wanneer de dag echt geslaagd is? Nou, hij is eigenlijk al geslaagd. Er zijn zoveel enthousiaste mensen. Er staan ze ook. Oh, het is voor het goede doel, hè? Dus dan, weet je. En ja, het is gewoon al geslaagd. Wij genieten. ZVL. Omroep ZVL.